belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. Bij de kerk van Soto is vannacht het lichaam van een man gevonden. Hij is door meerdere kogels om het leven gebracht. De man werd aangetroffen door een buurtbewoner die de politie waarschuwde. Toen de politie kwam konden ze niks meer voor de man doen. Op dit moment wordt onderzocht wie er verantwoordelijk is voor de moord. Op Curaçao is opnieuw een dodelijk verkeersslachtoffer gevallen. Vannacht heeft een automobilist een vrouw aangereden op de Helmin Magno Wiels Boulevard. Het gaat om een vrouw die op straat lijkt te leven, in ieder geval vaak langs de kant van de weg loopt met veel spullen. De automobilist kon haar niet ontwijken. Het is het 24ste dodelijke verkeersslachtoffer van dit jaar. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrãozita. Se você tracita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você comini a bo. Het is al lange tijd de vraag wat er gaat gebeuren met de raffinaderij. De overheid overlegt met een preferred bidder, maar er is nog geen akkoord. Gisteren zijn wel de grote stickers van PDVSA op de olietanks afgeplakt. Het lijkt erop te wijzen dat er nieuwe ontwikkelingen gaande zijn, maar tot nu toe is er nog niks officieel bekendgemaakt. Op dit moment is niet duidelijk wie de nieuwe beheerder van de raffinaderij wordt. Minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning Charles Cooper en minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn Roetmilda Larmonie Cecilia zeiden gisteren allebei dat FKP geen huizen leeg mag laten staan. Dat leidt tot onnodige kosten en er zijn lange wachttijden voor mensen die dringend op zoek zijn naar een huis. Cooper en Larmonie Cecilia zeiden dat bij het begin van de bouw van nieuwe appartementen van FKP in Terra Cora. Het gaat om 204 appartementen. Gisteren begon het hoge beroep tegen Edma Clemencia en Remison Martina. De twee zijn veroordeeld wegens een dubbele moord op 7 april 2019. Allebei hebben 30 jaar gevangenisstraf gekregen. In hoger beroep gaven zowel Clemencia als Martina aan onschuldig te zijn. Ze vroegen allebei om vrijspraak in de zaak. Aanstaande zondag is het weer Monumento Habri. Voor het eerst in 5 jaar in het rifgebied in Otrobanda. Geïnteresseerden kunnen een wandeling maken door de wijk en soms binnenkijken bij monumenten en soms alleen van de buitenkant de oude gebouwen bewonderen. Er wordt een boekje verkocht met historie en een wandelroute. De Monumento Habri wordt georganiseerd door Fundación Pro Monumento. Na afloop van deze Access Journaal hebben we een interview met Dennis Klaus van de stichting. Ook hebben we een interview met Angeline de Roon van Fundación Cintaros. Oh, meneer Klaus, aanstaande zondag is het weer zover, Monumento Habri. Het heeft 5 jaar geduurd voordat we het gehouden hebben. Nu zijn alle voorbereidingen in goede gang en mensen kunnen weer kijken naar de monumenten hier op Curaçao. Hoe gaat het met de voorbereiding? Dat gaat met zijn ups en downs gaat het best wel goed, de goede richting. Maar je komt allerlei dingen tegen natuurlijk die niet zijn voorzien. Maar daar hebben we dan altijd een plan B voor. Je moet flexibel zijn. Maar het gaat goed. Dus zondag is alles helemaal op zijn rijtje. En dan kan iedereen komen genieten van de gebouwen. En dan gewoon, het is van 10 tot 6 als ik het goed heb, kunnen mensen gedurende die dag langs allemaal verschillende gebouwen in Otrobanda kijken. Klopt, ja. Er is een route uitgestippeld, die hoef je niet per se te lopen. Wij verkopen een boekje met een kaart van die route en een omschrijving van ieder gebouw wat je tegenkomt. Nou nee, er zijn een aantal
gebouwen die we hebben aangemerkt. En van die gebouwen is er dan een beschrijving en is er een verhaal over de geschiedenis van die gebouwen. Waar vindt de wandeling plaats aanstaande? Nou, we hebben ondertussen flyers rondgestuurd en hopelijk staat het ook in enkele kranten. Als je hier naar kijkt, dan zie je een blauwe route. En de rode gebouwen, dat zijn dan de gebouwen waar ik het over had. Die zijn beschreven en een aantal daarvan zijn open. Een aantal zijn helaas niet open om de doodeenvoudige reden dat ze niet toegankelijk zijn. Ze zijn dichtgemetseld. Maar desalniettemin is het voor ons wel interessant om die beschrijving te hebben. Daar wordt ook wetenschappelijk onderzoek voor verricht. Dat mensen daarvan kunnen leren en ook kunnen zien het verschil tussen een gerestaureerd pand en een niet gerestaureerd pand. Waar moeten mensen zich aanmelden als ze zondag de wandeling willen maken? Ze hoeven zich nergens aan te melden. Als je die route pakt, dan kun je zo de buurt insteken vanuit de Brede Straat, vanuit de Pater Eulensweg en vanuit het busstation kan je ook komen. En aan de Pater Eulensweg is er zat parkeerplaats, dus daar kun je altijd parkeren. En als je dan de steegjes inloopt, kom je vanzelf wel stands tegen van ons, waar men de boekjes verkoopt bijvoorbeeld. En waar men je wegwijs kan maken. Maar dat hoeft niet per se, want als je zo'n boekje hebt, dan heb je eigenlijk de kaart. Precies, ja. Nou, mooi. Succes met de verdere organisatie. Dank u wel. We zijn hard aan het werk hier voor onze 6e editie van de Bahul Sale. Het is een carboot sale, dus je schrijft in, je parkeert je auto en je maakt je achterbak open. En dan kan je alles verkopen wat in je achterbak zit. Dus je kan een tentje erom bouwen, je kan een tafel zetten, je planten eromheen. Of ik weet niet wat je gaat verkopen. De meeste mensen komen met handen, arbeidsspulletjes, met lekkernij, met planten, met tweedehands kleren. Die hebben ze meestal in een carboot sale. Maar ze zijn allemaal van goede kwaliteit. Okay. En het is een fundraising voor onze stichting. Dus je betaalt 75 gulden om in te schrijven. En alles wat je verkoopt is voor jou. En kunnen mensen zich nu nog inschrijven? Ja, ik heb nog een paar plaatsjes over. Ja, ik denk door de regen ook iedereen is een beetje meedoen of niet meedoen. Maar ik denk vandaag of morgen zijn we helemaal vol. En het is een leuke manier om een fundraising te houden. Mensen kunnen wat verkopen, mensen kunnen wat kopen en het geld gaat naar het goede doel. Ja, het gaat naar het goede doel. Hier bij onze sede, hier bij onze stichting. Hier ontvangen we de vrouwen met borstkanker, met de familie en met de vrienden. En hier, waar ik hier ook zit, dan praten we meestal 1 uur, 2 uurtjes met hun over het eten, over het drinken, over de lifestyle, over wat borstkanker is, over wat allemaal gedaan kan worden om het beter te voelen, wat we allemaal hebben meegemaakt. Dus wij vrouwen die het ook hebben meegemaakt, praten met hun. En hier hebben we ook workshops voor hun. We hebben van alles, handenarbeid, leren healthy food, dus gezond eten, koken. Van alles een beetje doen we hier. Dus het geld hebben wij nodig. En dit jaar, na de COVID, we hebben 2 jaar konden we niet veel doen, gaan we weer conferenties organiseren. Dus onze eerste conferentie is in maart, hoogwaarschijnlijk bij de universiteit van dus de UNA. En het thema is van Kikawo, na borstkanker, wat nu? We hebben vrouwtjes die zitten met moeilijkheden met depressie, kinderen kunnen ze niet aan, school. Dus er komt heel veel bij kijken, dus daar gaan we het over hebben. Los van de medische gevolgen die mensen ondervinden, gaat het ook gewoon vaak om praktische dingen, om te praten, om van andere mensen hun ervaringen te horen. Ja, het is heel belangrijk, want de vrouw die denkt dat zij het alleen meemaakt. Ik kan het niet aan, Maar hier zijn we honderden vrouwen die het allemaal hebben meegemaakt. De ene wat zwaarder dan de andere. Maar de bedoeling is dat we elkaar steunen, inderdaad. Mooi doel van deze fundraising. Aanstaande zondag, waar vindt die plaats? Bij de Marnix Funderend Onderwijs. Dus we noemen het hier onderbouw. Bij de Topekaweg. Als je de kraamkliniek op een hoek hebt staan, dan is de school op de andere hoek. Je kan via dus voor de Hollandse bakkerij naar binnen, linksaf en dan rij je vanzelf tegen de
de deur van de school aan. Als mensen zich nog willen aanmelden om te kijken of er nog plaats is, waar kunnen ze dan terecht? Hier bij Goosseweg 153 of je kan me altijd bellen 5113992. En het is van 9 uur 's morgens tot 5 uur 's middags. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.